Wat? Hoe zit het? Gelukkig nog zo'n koud. Anderen erin doen? Mag ik eens horen? Zal ik hem morgen
iets groter. En de bedoeling is eigenlijk ook dat we met elkaar dan weer verbinden op basis van de liedjes die Bruno speelt en wellicht verzoekjes die jullie hebben. Oh, ik heb goede verzoekjes. Ja. En dan het derde is, dat speelt zich af in het najaar. Dan is het nog weer iets groter. En dan hopen we dat we ook mensen meekrijgen naar het theater. Waar dat precies zal zijn, dat moet nog duidelijk worden. Dat is, maar dat zal wel in de Zuidwesthoek. Dus nou ja, daar gaan we nog voor aan de slag. Daar hebben we ook nog wel even de tijd voor. Ja. Maar dat is de opbouw. Dus huis-en-huisbezoekjes. Daarna de huiskamerconcerten. En vervolgens straks het theater. Dus dat is wat het nu... nou, misschien is intussen bijna klaar. Daarbij verdient nog even een andere opmerking. Dit is nu wel een hele bijzondere situatie. Niet alleen dat jullie hier zijn en dat we hier ontvangen worden. Op dit moment is de omstandigheid voor Bruno wel zeer bizar. Ja. Want zijn moeder ligt nu in het ziekenhuis en daar gaat het niet goed mee. Dus het is helemaal geweldig dat hij er is. Dit wordt opgedragen aan je moeder. Ik vraag nog een sterke man. Want voor mijn auto staat een heel zwaar beeld. En of iemand een sterke man die even bij mijn auto vandaan wil halen. Voorzichtig. Maar als er niemand sterk is, doe ik het zelf even hoor, geen probleem. Maar nee, dan doe ik het zelf even. Bij mijn auto, Jacob? Ja, maar als ik hem eruit haal, kraakt hij, ja. Moet ik even helpen? Maar kraakt hij zelf. Zijn er al 2 man? Komt goed. Dat is goed. Ja. Leuke vraag. Kijk, die microfoon, dit is een game. Dus als ik straks heel hard speel, kan het wel eens gaan pieken, dat hij rood begint. Dan moet deze stukje terug. Ja. Hup! Zie? Hup! Dus ja, ik heb hem een beetje safe gezet, hoop ik. Hij moet zo luid mogelijk, zonder dat hij game is. Dus als ik mijn luid speel, doe ik zo even, en je ziet, ah, het beetje terug. Ja. Als je dan denkt, daar komt het te zacht, dan kan dit nog omhoog. Zie je? Ja? Deze heb ik nu vol uit. Ja. Gaan we het zo redden? Die hoef je dus niet aan te zitten. Als dit niks wordt, dan kan je die ook nog eens doen. Ja, ja. Ja? Zal ik heel even proberen? Als ik zo speel ben. Gaan we jongens, kom op. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Hoe klinkt dat, Brent? Dat klinkt wel lekker. Te zacht, te hard? Ga nog maar door. Lekker hard. Oh! Dit was een soundje. Ja, een intro. Mooi. Een intro. Dan ga ik me nu uitkleden. Uitkleden? Ja. Ja, hoort er ook bij. Streamen we al, Brent? Hier ook nog. Ja, de streamen. Is dit serieus? Nee toch? Ja. Dit is video al? Het is live. Ja, maar je leeft in de maling, jongen. Nee, hoor. Echt? Dan ga je de chip deel. We zijn al there. Nou, dat is er ook mooi kloten. Oh, kloten zegt hij. Oh, Ja. sorry. Nou ja, ja, dat mag niet, hè. Sorry. Ja, zeg maar. Waarom niet? Ja, ik denk iemand reageert erop. Maar dan ga ik maar even buiten de camera, want mensen, wat ik hier doe dus wordt dus live gestreamd, maar dan ga ik even achter de camera even omkleden. Goed? Nou, doe maar even. Moet meelopen? Nee, ik kan er wel alleen. Oh, gelukkig. Ik zou het zeggen. Hoe heeft hij nou te maken? Ja, hè? Ja, wel. Oh ja. Dan is de fiets naar huis. Dat is gezellig hoor. Dankjewel.
Nou, ja, dit is allemaal live, lieve mensen. We zijn wel begonnen, maar het officiële stukje, dat begint zo. Even de bril poetsen. We hebben in ieder geval underscore. Ja. Ondertiteling hebben we vandaag. of niet? En de ondertitel mag ik zien? Nee, jij bent de ondertiteling. Oh, sorry. Nee, dat mag wel eens. Ja, gelukkig. Alleen tijdens de liedjes, dan hoeft het niet, goed? Nee, goed. Nou, want anders dan ben ik eraf. Dan wordt het een beetje te chaotisch. Ja, dan weet ik niet meer wat ik zelf zing. Ik ken me wel. Ja. Beetje rustig, Nee, ik madame. ga niet te genieten. Dat is super. Eens even zien. Even respect. Telefoons uit. Behalve de mensen online. Oh, de vogeltjes zitten daar. Oké, even de vliegtuigmodus, dan stijgt hij zo meteen op. Ja? Ja. Dan allemaal een slokje water. Nee, ik doe een slokje water. Ja, maar best een... Deze moet vandaag nog op. Dus, Ja? Nou ja, ik kan me niet voorstellen. ik hoor dat er nog mensen in de keuken bezig zijn. Ja, ik hoor het. Dus ik heb het idee dat ik nog even kan omkleden. Niet verder. Nog meer uit? Ja, mijn schoenen moeten ook nog aan. Kom maar een cowboy. Ja, ze ruiken wel wat. Maar ik denk dat is de test. Dan weet je Geen nou. zweetvoeten? Zeker wel. Oh. Zeker, ja. Maar ja, het moet even, want dan Maak je een voetwassen. dan heb ik het wat minder warm. Nee, met de voetwassen. Dus even zien, hoeveel mensen hebben we in de zaal? Heeft iemand dat geteld? Nee, de 12 apostelen. Tim? Of is Tim aan het tellen? Ik ben even. Dat is anders leuk. Oh, Maar 18. 18. En in de keuken dan? Nee, 20. Exclusief. Nee, niemand? niemand. Nou. Ja. Even stemmen. Even stemmen. Ik ben Bruno. Ik ga hier beginnen, lieve mensen. Dus nou mag je niet meer uitzetten. Nee. Dank jullie wel dat ik hier mag zijn. Het Huis van Compassie in Bolsward. En met volgens mij 20 lieve mensen, mooie mensen, zitten we hier. Ik ben 34 en Sonja heeft net volgens mij mooi hebben uitgelegd. Ik weet niet precies wat allemaal. Maar genoeg uitgelegd dat jullie weten waarom ik dit doe. En dat het ook heel mooi past dat jullie hier allemaal zijn. Ja, dankbaar dat je erbij. En ik ga even vragen, verstaan we ook allemaal Fries? Ja, zeker. Ja? Natuurlijk. Nee. Nee? Dan moet Nee, ik nu alles Ja, Ik denk, nou zijn de raar begaar, hè? Ja, dan grap ik. Want ik heb namelijk Engels, Nederlandstalig, Friestalig en stads geweldig. liedjes. Stads. In mijn geval stavers. Ja, ik zing eigenlijk stavers. Maar dat lijkt wel wat op het Bolzerus en ook wel wat op het Sneek. Nou, het lijkt wel wat op Hoe elkaar. praten de bolzwatters dan? Ja, daar gaan we vandaag geen sessie aan besteden. Maar dat kunnen we best een andere keer doen. Dat is goed. Ik had normaal eigenlijk wel een andere bedoeling qua setlijst, maar vandaag is een speciale avond, dus ik doe het wat anders dan normaal. Maar wel, nog steeds, spontaan en met jullie. Dus, ja? Het eerste liedje wat ik dwang in, dat is Rede Rozen. En ik draag het alle keer op aan mijn mem. Mijn mem is Duits, dus voor mamchen. En mijn moeder staat hier als beeld, als sterrenbeeld bij. Dit liedje, mijn moeder heet Roos. Roze. Roos. En daarom, een deel daarvan is ook de reden waarom ik dit liedje Rede Rozen heb genoemd. Het is ook een beetje nog een ode aan mijn overleden oom. Want daar heb ik het ook een beetje voor geschreven, omdat het ook over het water gaat. Doosjes door de stwang, mooie stuk spanning op de lijst.
Natuurlijk gaat het goed strak, voor Else niet, dat staat in best. Waarom naar de haven, want dat is die grootste doel. En daar vast op geluk en vertrouwen, hoop en vertrouwen en ding gevoel. Straks naar het plafond wordt het te warm, blijf te lang. Sjoest er niet eens een donkere regen op de hang. Rin dan naar uw plakje op de eind van de pier. Ritterling hij strielen, rit hij strielen. De kisten vielen in die heer. Want als de dinsdag is altijd. En als de ziekest is als zacht. Beleef je het leven weer op een ei. Was dat maar mij. En had ik het net meer wit, maar het warm wel eens een git. Just leefde en geluk, of bin de wegen nog te heeg. En vast die eigen koers, of gaat het sturen die te dreig. Alle stormen gaan wel eens een, al wordt het nog zo lang. En de zee zit in medaillen. En sjoelstrozen, daar in de rozen, op die haan. Want als de dinsdag is altijd, en als de ziekest is al zacht, beleef je het leven weer op een ei. Was dat maar mij, en had ik het net meer wit, maar het warm wel eens een git. Heel mooi. Nou is dat was mijn mem die geniet zit hiervan, misschien dat weet ik net. Ze ligt in het ziekenhuis en ze wordt ik niet meer beter. Toen ze hebben jij dat ze nog een paar dagen misschien had. En, maar ze wil heel graag dat ik wel optreed. Voor het hele idee wat ik doe, maar ook voor haar. En dat het misschien makkelijker is om op deze manier toch dat verboend te wijzen. En ze had een week wat later en liet het al heel wat moeilijk. Maar ik ga terug naar het volgende versje. Dat is Hollandstalig. Ik zal zo nou dan even wat hier is het trouwens. Ja, maar het volgende versje dat is schreeuwen. Toen ik bij een AZC wie en er waren een paar famkes van 12 verschillende families. En die hingen beide een van de ouders verlenen. En in het AZC hingen die ouders ook alweer voen. Die 2 ouders van de 12 verschillende famkes. En het ene famke die wie geloof ik de huid en de broer verlenen. Die wie verdronken. En het andere famke die hier tot wel zo'n keer daar naar je vriend maatje matten. En elke keer moesten we verhuizen, het hele land erop. En dat Sarajtje band getraumatiseerd. Dat ze de hele tijd met naar je vriendschap besluiten maten en op een gegeven moment houdt het op. Dus ze zei van nou, ik weet niet wat ik doe, ik doe wel wat anders. Maar net meer naar je vriend. Zat mijn handen heb ik onmogelijke liefde schreeuwen. En dat wil ik aan je opdragen. Ik hoor je lachen, je lach klinkt vogelvrij. En in gedachten blijf jij nog lang bij mij. Het lijkt zo lang nog met jou hier aan mijn zij. Toch wil het lot dat jij niet meer bent bij mij. Je rolt je ogen en kijkt me lachend aan. En overwogen wil ik jou niet verstaan. Je pakt mijn hand vast en trekt me met je mee. En fluistert zachtjes, voor nu is het oké.
Ik wens me vurig dat dit nooit overgaat, want in de morgen is het misschien te laat. Ik zal je missen, al weet ik niet hoe lang, en al je tassen staan ook al in de gang. Ik weet het zeker, je zit diep in mijn hart, maar naar het einde komt weer een nieuwe start. We lachen samen en huilen tegelijk, zelfs zonder saldo voelt deze liefde rijk. Mooi. En dan besef ik dat het net zo goed over elke situatie kan gaan, zo'n tekst. En nou ga ik maar in het Fries verder. Want het volgende vers heet Beppe en dat gaat door Alzheimer. En dat heb ik eens spelen per week geleden toen ik hier mijn gastvrij met Bruno door Bolsward ging. En dat was een hele speciale, een heel speciaal moment dat een man zijn vrouw verzwaardigt, zijn vrouw die Alzheimer had. En ik kwam daar en ik wist het eigenlijk niet meer zo goed, dus ik vroeg, ja, waarvoor kom ik hier alweer? Nou ja, ik verzwaardig in mijn vrouw. En ze vregen was ik thee en een koekje erbij. En toen dacht ik, ja, dat kan je niet missen, ik moet dit vers spelen. Beppe. Als een keer dat ik bij haar kom, dan docht het zo zeer. Ik vreeg je, weet je wat ik ben, ze zei, ik weet het net meer. Ik ken het net begrepen, het leven door het zo kwad, dat het uiteindelijk mooi is al een keer. Zo eindig je maar. En was tot thee of koffie, een koekje erbij. Of had die dit al vregen, of wie het net omdij, wie het van te zijn. Want de toekomst is onwis, de manen blik, de zinnen koud als ik haar ving. Ze zocht naar mij, zie het mijn stem, maar weet net meer wat ik nou ben. Ze kent mij goed, maar net verlang er niet van doen. Maak het haar bang. En als ik heel dik bij haar kom, dan praten wij altijd. Hoe doet ze nog een vankje weer? Ik ben zo blij dat ze het nog weet. Maar dan niet, er is niet onderhand, want ze uiteindelijk komt maar vrede. Waar ken ik daarvan? En urenlang vertel ik haar wat ik beleven had. Ze zei de jongen prachtig, maar ik weet dat ik er uiteindelijk niet na. Begrut het mij samen. Maar de toekomst die is onwis, de manen blink en de zinnen koud als ik haar ving. Ze zocht naar mij, zie het mijn stem, maar weet net meer wat ik nou ben. Ze kent mij goed, maar net verlang, want ze zooit. Ken ik daarvan? Ken ik daarvan? Nou, iets vrolijks. Iets vrolijker. Ja.
Ja, kijk, we moeten natuurlijk wel ook vrolijk kunnen zijn, maar het is ook het huis van compassie. Ja, weet ik. En daar probeer ik een beetje een mouw aan te passen. Aan te passie. Het volgende versje dat... We zitten hier niet voor de ouders. Nee? Oh nee? Nou, Hoe het zo van mij For the Nee? show, Oh. ready. ja, maar hij moet hem doen hoor, maar... Ja? Oké. Ik denk dat ken ik ook hoor. Ja, dus, Ken ik ook hoor. Ja. jawel, dat denk ik ook wel, maar... Dat stukje muziek vind ik wel wat. Ja. Ja. ik vind dit heel mooi. Ja? Ja, het past wel iets van mijn leven. Nou, dan ga ik zo wat deur. Ja? Maar bedoel, bij Westerkrijk ook al gespeeld. Ik ben vrijwillig in het Dansenhuis. En er is van een week een bezoeker, een jonge vrouw overleden. In de 40 of in de 50. Ja. Maar dat is verschrikkelijk. Ja. Ja, ja. Ik woon in Rotterdam. Dus kwam op binnen. Ja, ik kwam heel goed binnen. Ja. Nou, dankjewel. Ja, nou, die nemen we met. Ja? Vanavond. Ja. Ja. En je zong nog weer Rode Roos. Ja, zong ik ook over Rode Rozen. Ja hoor, Ja. daar staat hij hè. Ja. Jongen. Toeval bestaat niet hè. Nee. Het volgende versje heet Mijn Dream. En mijn dream gaat er eigenlijk hoe dat ik dacht, jeetje, als ik eer van een vrouw had aangaan mij, dan hoop ik dat dat pijnlijk is. Maar dat betekent dat ik echt het gevoel had dat ik pijnlijk op een vrouw kan ben. Dus eigenlijk de geschiedenis herhaalt zich, maar dan omgekeerd. Ik denk, er gaat iemand zijn alarm, maar dat zijn gewoon de kerkklokken. Top! Elke half uur hoor. Oh, elke half uur. Ja. Nou, neem we ja, safe bij de bel, zeg ik dan maar. Ja. Maar mijn dream gaat dus hoe die fases, hoe ik begin en hoe ik weer eindig. En ja, die draag ik aan je op. Dromen die ik al doet ik nog iets zie. Dromen wat ik letterlijk voel. Een liedje wat je boven vaart en zacht volle meer. En ik hier nooit dacht dat ik dat wijze koe. Dromen toch, ik kijk nog nooit ik er ben. Maar grut viel ik mij alleen nog in mijn dream. De meesten dat ik zeer en bij politie weer best. Ik al wist ik stellen is verbeerd. En ik wacht je op dij. En ik ring door het wetter. En ik zocht nog helder in de nacht. En ik leer hoe de rijden. Want van nou af ik mijn leven in de nacht. En ik luid je, mooi tijd. Neem het toch, ik kijk nog nooit ik al ben. En ik leer niet nog mezelf betocht te draaien. Nee, niet op mijn beetje. Ik keer hoe is, al is het in. En ik wacht je want ik keer weg, dream een keer. En ik jost je. Vaardij. En ik ring hoe de wetter. En ik zocht nog helder in de nacht. En ik leer hoe de rijden. Van hoe af ik mijn leven in de nacht. En ik denk nou om die. Maar is het te let mijn dream te leven? En niemand weet dan nog wat ik ben. Maar mijn mooiste tijd had best. En ik heb mooie dingen die het wetter. Ik zocht
nou helder in de nacht. En ik verleed hoe de draaiden van of ik mijn leven hier maak. En ik ben dan van mij. Maar ik denk nou om die. Nou, is het nou ook leuk dat ik in het Engels over ga, of zal ik gewoon de introductie nog maar in het... Wel? Okay, well then I will tell you everything in English now. Yeah, I speak a little bit of English. Oh, well then you better listen. I listen to Okay, very good, very good. Vertalen, Bruno. Wat? Hij toch even. I'm sorry, I cannot understand you. Nee, tuurlijk, oké. I don't understand. Ik dacht het even in het Fries. Ja, volop. Het volgende vers kun je This is your time en dat betekent eigenlijk dit is die moment. Ja. Of Jim moment. En zo goed als ik het door Jim opdraag, draag ik het door daarop. Want, of ik weet trouwens net, ik stuurde heel die daar maar volgens mij hebben we meerdere camera's. Dus, Camera's? ja, jammer dat er ook je lachje op zit van waar zitten we nou online, maar dat komt misschien ook wel. Oh, zo'n tong aan. Jim komt er net op, ja? Rustig maar. Maar dit is je moment, dit is die moment, dit is mijn moment. Ik geloof erin, juster had West, heb ik geen invloed meer op. Nee. En morgen ook net, want het is nog net morgen. Nee. En we hebben no. Nou is het Dus no is uw moment. Nou kunnen we mooie dingen doen, nou kunnen we grappen dealen, maar ik de minder mooie dingen dealen. En zo doen, ga ik de verkeer zo no. Toch gewoon je van alles te dealen. Ik al, zo misschien. Het is het libben. Tagaliek ik wil Libben in het Engels. het leven live. Hè? Live. Ja, Het live. is live. Life is live and Live. not playback. Dat Not zeg ik playback. altijd. Yes. Ja. Dus, this is your time voor, nou, sister even terugheen, dan gaan we er weer voor. In het Engels, hè? Dus dan weet je mooi. ongeveer waar die ook gaat, maar... Ja. Have you ever been in love with a newborn baby's eyes? Trusted the wrong man with his cheap talk and his lies. I'm sorry I was asking, 'cause I surely know you have. The days of hate are over, but now it's time to laugh. So stand up and start walking towards the setting sun. Arrive there in the morning and live life while you're still young. 'Cause this is your time to rise again and shine and break out in a world. Shape your mind and gather all your love. Share it with your friends, 'cause you make your own decisions. You hold it in your hands. And wherever life may take you, and even if the road is rough, know your heart will always guide you along the road of love. So gather friends and family and never tell a lie, and never leave in anger and without saying goodbye. 'Cause this is your time to rise again and shine. Break out in the world, say pick your mind and gather all your love. Share it with your friends, you make your own decisions. You hold it in your hands. You hold it in your hands. And never stop believing and trust the ones you love. And never stop searching for the things the
what you're dreaming of. 'Cause this is your time to rise again and shine, break out in the world, say babe you're mine, friends, 'cause you make your own decisions, you hold it in your hands, you hold it in your hands, you hold it in your hands. Dus Els en hij maakt het zijn eigen besluiten. En in alle levens had het meest die het betekent het in de hand. Ja. En net nooit. Nee, Nooit een keer. nee. Het is wel zo, we kunnen wel koor in de hand houden, Ja, beschermen, ja, onder hand nemen, Ja. zulke soort dingen. ja. Maar een kaart die ze maken is een keuze. Doe je zelf. Die bloot aan jezelf. Maar dus ik, ging ik treurig wezen, de rest van mijn leven bijvoorbeeld. Of Ja. ik dat, als het in je eigen hand. Maar dat is het leven. Ja, wat is dat andere dan? Als dit het leven is. Het andere, Ja. weet ik niet, vertel me dat even. Als je de hele avond meedoet, Ja? dan denk ik dat je de boodschap hebt. Ja? Ja. Oké. Ja? Maar zoals Bruno, ik zeg wel, ik kan geen Engels of Duits, maar toch met ons koor zing ik het gewoon mee, wat er staat. Wat mooi hè? Ja, Klinkt ook mooi. Ja, maar jij kan volgens mij geen Gregoriaans zingen. Of Wat is dat voor taal? Het ligt er wel wat op, wat ik ken denk ik. Maar, ik denk ook... Geef hem 5 minuten, dan ken je het dik. Ja, nou ja. Als ik het harkje, dan kom ik er heel lang. ja, ik zat... Maar dan weet ik dit werd het ook niet. Nee. Het volgende liedje is in het stads. En het gaat ook een beetje over mijzelf. Mijn oom heeft het geschreven. Het heet Ontspoord. En ik heb me er altijd wel wat in vinden ken. Dus luister maar goed naar de tekst. Nou, het zijn nou nice. Ja, hè? Lieve jongen. Even een slokje. Ja, ik neem ook. Ben je hem ook wel goed hydrateerd, lieve mensen? Waar zijn we? Oh, de kijkers thuis. Daar. Proost. Tjoch. Op uw lippers. Ik zal het even uitlezen. Ideaal leeg. Nou, ik ren een heel dag achter. Nee, wacht. Is dit You've Got This, 12 uur vanmiddag, daar staat hij op. Maar ik moest dus nou eigenlijk op You Did It staan, 8 uur hier. Dus ik ben nog even doorsuper. Waar zit hier neven in? Nee, er zit alleen maar water en ik drink geen alcohol. Oké. Het volgende liedje, Ontspoord. Hij zei ik ben de tijd kwijt, toch zie ik nooit op een klok. En wil ik het weten, dan doen we gewoon een gok. Ik tel mijn uren niet, mijn dagen hou ik niet bij. En als ik denk aan morgen, dan voel ik mij vrij. Ik kijk niet achterom en ik zoek de horizon. Van oh, dat u die dag dat ik mijzelf overwon. Hij zei ik ben de weg kwijt, maar ik weet niet waarheen. En ik hoef het niet te weten, ik heb er niks aan deed. Dan woon ik weer hier en dan woon ik weer daar. En dan ben ik hier gelukkig en morgen weer heel ver. Ik kan de zon achterna, ik heb altijd licht. Verlang ik naar het donker, dan doen mijn ogen dicht. De wet
vleugels zit ik in de klas. Zomaar op een dag toont hij kleuren in zijn hoofd. Want hij had hem zelf een regenboog beloofd. Hij zei me het waakzaam blijven en ik weeg nou ieder woord. Al ben ik hutereels, ik voel mij niet ontspoord. En een ander die vaak denkt dat ik voor mijn schade vlucht. En die weet niet hoe ik denk en leef in ruime lucht. Wat ik achterliet, dat hoort niet meer bij mij. Ik poetste al mijn veren, ik begon gewoon opnieuw. De wet van de natuur, dat is mijn kompas. Ik ben een vrij vogel, al loop ik uit de pas. Dan moet ik even mijn kruk hier aandrukken weer. Ja, Want, maar anders zag ik er straks doorheen. Allah daar, dat is niet naar de piano. Als pak je deze toch? Nee joh, dit is juist de uitdaging. Oh ja. Ja, Daar, zeker, dat weten zeker. een beetje spanning. Maar ja, er is genoeg spanning moet ik Is dat zeggen. een Maar... leuk dingetje? Ja, ik geloof dat. Nou, hij voor een houten kruk zit hij best lekker, ja. Zit er een veer in, want Nou, die hoef ik vandaag niet in mijn reet. dat wist ik wel niet, dat staat zo niet. Is het zo? Ja. Oh jee, omdat ik het woord reet zeg? Ja, nou, ik vind het allemaal wel hoor. Oké. Ja, Ik is een kies, 1. zo. Ja, die is ook wat verschillen. Zoals ik. Onverschillig. Dat vind ik iets positiefs hoor. Nou, een echte boer. Een echte boer. Ja. Ja, Het volgende liedje is een liedje, ik doe er nog 2, dan doen we even een klein pauzetje, dacht ik. Misschien is dat wel fijn even. Kun je weer niet zingen die ik ken? Vast wel. Maar nu is het een beetje een ander programma, Oh ja, ik snap het. maar zometeen kunnen we in de pauze er heel even over hebben of ik ook liedjes ken die jij kent. Ja? Ja. Doen we zo even. Dit liedje heet Kings and Queens. En gisteren toen zat ik dit te spelen. Er waren namelijk 2 broers van mijn van mijn moeder. 2 broers van mijn moeder uit Duitsland overgekomen om, nou ja, om er nog even te zijn. En toen dacht ik, nou zing ik dit liedje even heel zachtjes op de afdeling. Want ja, volgens mij lag verder iedereen te slapen. Maar ik denk, ik moet dit toch even zingen. Het heet Kings and Queens en toen kwam ik erachter dat het gaat ook wederom weer over veel meer dan waar ik het ooit voor heb geschreven. Dus ik ben heel benieuwd. Het is in het Engels. Ja. Nou, Ik vertel er nog een paar dingen bij. Ja. Het staat ook digitaal. En er zit een albumhoes bij met één staande koning van een schaakspel en de rest is allemaal omgevallen. Zwart-wit. En het is ooit ontstaan omdat de vrienden in de band zeiden, Bruno, ze zaten te schaken toen ik binnenkwam, kunnen we ook een nummer over een schaakspel schrijven? Nou, dan dacht ik, oké, ik weet niet, hoe moet je nou in hemelsnaam een nummer over een schaakspel schrijven? Wat ook nog misschien mooi is of zo, hoop ik. En toen dacht ik, nou dan vergroot ik het wat, dan maak ik het schaakspel, maak ik gewoon de wereld. De wereld is mijn schaakspel. En in één keer waren er veel meer mogelijkheden. En het gaat er in het refrein, zoals ik het had geschreven, zoals we het hebben geschreven, gaat het erover dat de mensen die de risico's nemen, de mensen die zich inzetten, dat het ook vaak de mensen zijn die
de ellende over zich heen krijgen. Of die anders worden aangekeken. Of die misschien zich, bijvoorbeeld als je het hebt over je inzetten voor je vaderland, die het niet halen. Er zijn ook heel veel van die mensen bij die niet eens in de gaten hebben dat ze eigenlijk pionnetjes waren. En zo heb ik het op verschillende manieren geïnterpreteerd. Zelf. Dus maak je eigen versie ervan. Kings and Queens. One cold breeze dancing through the fields, put up our walls, take down our shields, and no one knows what we really do, and no one knows what we go through. Nothing that hurts, and we're all lined up in front of the Queen, but she won't see what we have seen. But we keep on fighting for no reason, despite the weather or the season. We don't even know what we are doing till we're done. There's almost nothing left we can believe in, except of all the love we keep receiving. We can only hope we made a difference when we're gone. Because of her, our hearts beat fast. Even though we won't survive another blast, so buckle up, we're alone out there. We'll keep playing the game, though it ain't fair. But we keep on fighting for no reason, despite the weather or the season. We don't even know what we are doing till we're done. There's almost nothing left we can believe in, except of all the love we keep receiving. We can only hope we made a difference when we're gone. Amazing momentje. Whoa, oh, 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 oh. Ja, volgens mij jullie horen. Oké, dat was hem dan. No questions asked. Every move we made, forgotten in the past. Our future lies up ahead. Our souls are shattered, our hearts are sad. But we keep on fighting for no reason, despite the weather or the season. We don't even know what we are doing till we're done. There's almost nothing left we can believe in, except of all the love we keep receiving. We can only hope we made a difference when we're gone. Kom je nog een keer? Ja. Whoa, oh, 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 oh.
erop dat er straks nog een bakje thee in moet. Ja, ik ga het. Dan weet je even wat je Mama, smeren daar moet. ben ik. Hé, ho, nog één nummer. Oh, Nee, je mag wel gaan, maar ik denk ik doe nog één nummer in ieder geval. Mag het nog? ja, maar dat mag niet. Nou ja, het volgende nummer gaat een beetje over mijn haar, over mijn kapsel. Nou, dat is wel mooi. Ja? Oh. Dat vind ik geweldig. Ja, dat is één nummer. Vind ik echt Ja, geweldig. ik ben zo. Ik vind het echt wat jaren zeg. Ja, ja. En dan die bril erbij. Ja. Nou, dit is echt mijn type haar wel. Die type haar. Nou, ja, oké. Nou, kijk eens, ik ga hier iemand zien type haar. Nou, even, ik zit er nog steeds serieus over na te denken om het er allemaal af te halen. Nou, dat zul ik niet doen. Nee, dat hoeft het ook niet te doen. Doe er maar een staart in. Maar ik dacht, nee, maar dan weet ik niet, zeg ik het te koop of zo? Of Nee, ik niet doen. Doe er nee? een staart in. Met een staart in? Ja. Het volgende nummer, dat heet Verknipt. Oh, dat is ook niet Oh, best. geknipt. En dat gaat eigenlijk over allemaal hè? Gaat over het lange haar. Het gaat over het lange haar, ja. Ja, dat is allemaal wat verknipt. Je krijgt het koud als je het kort hebt. Ja, dat is ook zo. Ja. Ja. Ja, nee, daarom hou ik het. zo. Ik hou het nog even zo. Daarom zo. Ik zit er eerst nou eens. Ja? Nou, daar kom je nu terug. Ik deed met een mooi project. Ik doe het niet Fries, want dit vers is Fries. Ja? Ik deed een mooi project in Wergeer, dat heette Verknipt. Verknipt. En dat gier eigenlijk door al die verschillende verhaallijnen die alle jaar hun eigen insteek hingen. En eigenlijk al je verknipte, rare verhaallijnen. Ja. En ik dacht, ik wil beziekje in één versje alle verhaallijnen te schreeuwen. Maar dat men net direct denkt, oh dat giet daar hoer, of want het giet origineel nog over een film. Heel zeker. Dat men ik nog, dus de mensen die weten dat het voor verknipt gaat, die denken, alles zit erin. De mensen die het saai denken, goh, nou ik ken er ik nog wel wat bij. En dat het hopelijk, natuurlijk, echt nog wel wat een leuk nummer is op een of andere manier. Dat weer de uitdaging. Dus ik doe nou even het laatste versje. Dan is het jou en Jon, kunnen we even een bakje doen. En ik weet niet welke camera we nou weer hebben. Camera. Die. Oh ja, Wie? die Oh ja. Nou, Die. zijn er drie. Ja, we hebben hem niet, maar ja, ik kijk er even in. Pak zo meteen even een kopje koffie of een drankje of een Of een etentje. borrel. Of een borrel, ja, dat ook. Een borrel 2. Wat je wil, dekentje, pyjama aan. 3 mag ook. Uit mag ook. Sloffen aan. Of kom hier nog even gauw heen. Hè? Het Huis van Compassie in Bolsward. Want we doen dan 20 minuten pauze en dan gaan we nog even door. Oh, leuk. En je hebt al in de gaten, Suf Verknipt is deze avond ook. Ik vind het wel. En Sadwane, het versje Verknipt, een meezinger. En meeklapper zelfs, denk ik. Ja? uiteindelijk. Ja, dit wordt ook een klapper. Is dat zo? Ja. Wat mag dat? Ja, sorry hoor. Het hoort Ja, erbij. Nou, Het is allemaal live. De babbel erbij. Verknipt, is dat wel wat het is? Al timmen het net groot, maar de skipnis is wis. En als ze niet het verhipt, het tinken om een oor. Al had er nog gelijk, de liefde die giet voor, al viel het vaak zo verknipt. Al te stiekem lezen, stel zo nooit en nooit te loor. Als het in maken, valt het door weer uit elkaar. En niet het raast om de liefde, maar dan ook uit het dienstee. En als het op in de holle, dan bezong ik het cliché. De spanning wint maar heger op je rond te vaak beteer. En net die keer maakt het stoer op. En ik wil nog een keer ontkleed, verkleed. Is dat wel wat het is? Want in mijn net jood, maar de schiertes is wis. En als je niet het verheert, betekent om een oor. Al had er nog gelijk, de liefde die ik voor, al viel het vaak zo verknipt. En meer dan altijd lief is, maak het lang niet nooit kapot. Alleen nog en hij schuldig viel is net in lippen slot. En wat er weer niet van de een is een leren van een oor.
En toch onbegrip sliep nou de hele praat al goed door. En het libben liek het volle film als ze stiert het in uw script. Het rint zoals het rint, ik lik het want ik ben wij binnen verknipt. Is dat al wat het is? Timmen en heb je ook naar de script. This is wis en als ze niet het verhit. Het tinken om een oor. Verknipt, ik maar zo nooit. Een field zijn verknipt. Is dit verknipt? Verknipt, is dat wel wat het is? Want in het en je naar de skiert, this is en als ze niet het verhit. Het tinken om een oor, hadden ongelijk. Nee, de linnen die niet vooral viel, het vaak zo verknipt. Is dat wel wat het is? Want in het en je naar de skiert, this is en als ze niet het verhit. Het tinken om een oor, maar klapt een ongelijk. De linnen die niet vooral viel, het vaak zo verknipt. Nou, we zijn zo bij in Bron. En had er nog mensen mijn kinderen die vol op de stream zoeken, stuur ons even een berichtje. Had je nog een Nou, veske moord voelen of een veske jerbollen. En voor Jim hebben we het heel even in het skof te roeren. Dat hij zei, nou Bruno, kist dit wel even spelen? Misschien wel. Ik ken net de vraat onveskes eraan, maar misschien wel een peer. mag ik nog even wat vertellen? Het is misschien niet ook voor de mensen die hebben het over Fries, hè? En ik had zo'n grap vorige week in een deelwinkel. Dat was een vrouw, die was Hollands. Ze begint al te lachen. Dit is oneerlijk. Ja, Dit is, hoe noemen ze dit ook alweer? Iemand heeft al informatie van tevoren. Hoe heet dat ook alweer? Nou, Nou, nee, wat vertel. er dan gebeurde, die Beppe was vroeger baken, nou. En dan was er een zin en die vrouw die moest weer bevallen. En die man die bende in de tuin en die zei, oh Heer in de hemel, jou wie nou eenmaal in piemel, want je weet er weer waarom, ik geef jou alleen mijn brood. En toen zei die vrouw even later, kan het ook in Hollands? Nou, ik zei, dat lukt me net. Mooi stukje niet? Ja. Hebben we dit op de film staan? Ja. Mooi. Ja, Deze stuur ik even op. nee, maar dit is... Dit is zo'n mooi stukje, jongen. Kan het ook in Hollands? Ja. Oh, ik zei dat ook niet. Ik zat Nee. erbij. Oh, Toen ik ja. dat Dat is een vertelde. rare woord. Nou, het is wel wat. We doen heel eventjes een bakje koffie. Jawel? En het spelen is net zo best.
gaan zo weer beginnen. Ik dacht al, Ik sta er altijd voor open. Bruno? kan die mevrouw hier zitten. Kom maar hoor. Gaan jullie nou? Dankjewel. Ja, ik vind het zo moeilijk. Richting alle ik ga morgen naar Ja, ik ga wel lekker beginnen. Ik klap hem erin en wie er intussen nog binnenkomt, die heeft een gelukje. Ik doe even een klein stukje verzoekje voor een paar mensen die zeggen, nou, Bruno, Elvis is toch wel leuk. Well, it's all for the money, two for the show. Three to get ready, now go get going, don't you? Step on my blue suede shoes. You can do the thing, but you over my blue suede shoes. You can burn in my house, steal my car, drink my liquor from the old fruit jar. Do anything that you wanna do. I lay over my shoes, and don't you step on my blue suede shoes. You can do the thing, but you over my blue suede shoes. Oké, heel Bolsward en iedereen thuis. Blue, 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 blue. Oh, blue, blue. Oh, blue. Oh, you can do the thing, but you over my blue suede shoes. You can knock me down, step on my face, sing my name all over the place. Do anything I wanna do. I lay over my shoes, don't you? Step on my blue suede shoes. Oh, you can do the thing, lay over my blue suede shoes. You can do the thing, lay over my blue suede shoes. You can do anything, lay over blue suede shoes. on my blue suede shoes. Wauw, daar knap ik van op. Mijn blote voeten. Dat blue suede shoes. Jullie zullen wel denken, is dit de tweede broer van Bruno? Want in één keer heeft hij kort haar. Maar ik denk, ja, ik kreeg ook complimentjes dat de staarting ook wel leuk was. Dus ik denk, ik doe het zo ook maar even. Ondertussen, ik weet niet of we die camera hebben of de camera in ieder geval die dit ziet. En als jullie dit doen. Zo ben je een stuk jonger. Ben je een stuk jonger? Nou, daar voel ik anders niks van. Maar goed, deze vlag heb ik ook even neergezet. Ja, nu lijkt het net alsof het gat vrij is, maar Bruno. Maar goed, hè? Gast. Vrij gaan erin. Ik denk, nou, als jullie het nog eens zien, dan denken jullie misschien, hé, daar moeten we zijn. En dan nu, een liedje dat heet In Vrijheid Kisto Libje. En dat is wederom in het Fries, maar dat gaat over ons leven. En het gaat erover dat het soms de dood, of eigenlijk altijd de dood, niet alleen wel harten breekt, maar eigenlijk ook harten weer lijmt. Harten weer bij elkaar brengt. Ja, maar Truus gaat nu dus. Oh, nou, Truus. Bruno, bedankt. Hey, slaap lekker hè? Sterkte, jongen. Dankjewel. Je bent een schat. Ah, dank je. Dit is Nou, dit wel is lief. Truus. Dag Walken. Bolsward. Voorzichtig elektrisch fietsen hè? Nou, dit was ook weer mooi. Hè? Ja, mooi. Ja, Het Libbenkind daaruitje, al hoe heeg die morgen stiert. Het Libbenkind daaruitje, al hoe heeg die morgen stiert. Er komt wel een moment
bloed en dan weer strakker als verdriet. Let het dan maar barren, want de leven is geen strijd. Die trin maakt je plak van weer een mooie tijd. Het leven kind daaruit, je al hoe echt in morgen stiet. Krappen maakt je rond de varen, zeef van je verdriet. En de liefde zult hij vinden, als de net mis zit is just. Want als de in het justus is, kind de mannen krijgt het joost. In vrijheid kiest door leven, als de hier en dan verkiest. De tien verdienen los, als Thomas van die eigen kiest. En de dikke net te trekken, maar brengt ze dichter bij elkaar. Wat het iets zegt net cool, giet mooi zien twaan droog in door. De leven kind daaruit, je al hoe hecht in worden stiet. En dan verdriet je al in kleuren blijven vallen in de strijd. En de wind die bloedt maar razen, graaft die wattels in het zon. Al was dan net te dremen, wit er komt weer mooi titon. In vrijheid kiest een liefje als de hier en dan verkiest. De tien verdienen los als Thomas van die eigen kiest. En de dikke net te brekken brengt ze dichter bij elkaar. Get iets echt net cool, hier mag je twaan droog in door. Mag je twaan droog in door. Dus leeft die liefde vrij. Ik leef die liefde vrij. Kom erin mooi mij, want dan in ik mooi maar die. Zinnen sjoggen wij. Leven kind daaruit, al echt in modder stiet. En dan verdriet je al in kleuren werden vallen in de strijd. En de wind die bloedt maar razen, graaft die wattels in het zon. Al was er net te dremen, witte kom, werd mooi tijd. Nog even voor als je het niet hebt kunnen verstaan, nog even een kleine uitleg. Het leven kan je raken, al hoe hoog jouw muur ook wel mag staan. Laat je verleden los en als je maar voor je eigen kiest. En de dood kan harten breken, maar brengt ze dichter bij elkaar. En wat eerder echt niet kon, ja, dat krijg je, ja, dan rijmt het, dat krijg je dan in één keer voor elkaar. En in dit geval, wat eerder niet kon, dat gaat nu met z'n tweeën door één deur. Wat ik zelf wel heel mooi vind in dit geval is, het leven kan je raken, hoe hoog je muur ook staat. En dan vervagen eigenlijk alle kleuren. En de bladeren vallen in de strijd. En de wind die blijft maar razen. Graaf je wortels diep in het zand. En al durf je nog niet te dromen. Ja, de mei-tijd neemt jou bij de hand. Mooi, mooi. Dank je. Ja. Nou, ja, dit liedje wou ik ook doen, is in het stads. Ik denk, we moeten wel een beetje stads doen, hè? En dit liedje gaat eigenlijk over een cultuur. Zo vind ik ook wel dat we die hier ook wel wat aantrekken in onze wereld. Van mensen die hard werken en die door het harde werken eigenlijk dan thuiskomen en niet meer lief voor hun familie wezen kennen. Want ze zijn helemaal gefrustreerd, ze zijn
weet ik veel, kapot gewerkt. Ze bedoelen het helemaal niet zo, maar ze kennen niet anders. En daar hebben we heel veel van. En eigenlijk kennen we ook die meesten helemaal niet daar voor verantwoordelijk houden. Behalve dat we met elkaar kunnen denken, hey, weet je wat, kunnen we niet elkaars werk wat verlichten? Of hey, ga eens een paar uurtjes minder werken, eens even kijken of dat kan. Of minder op 1 dag. Probeer er wat aan te doen aan hoe het gaat. Waardoor je misschien weer elkaar weer veel liever kunnen behandelen. Daar gaat het liedje over. Als het al donker is, dan riet het bussie fut. Hij staat achterin met de ballen in de bus. Buiten spelen kinders, als het bussie stopt. Met de straal in het hij werkt, hij is weer thuis. Hij scheldt op zijn vrouw, waar lieft het warme eten. Ik heb hard werkt, wat heeft ooit vreten. De voeten op de tafel, hij pakt de krant. Diverse clubs is het eerste dat hij leest. En hij ziet naar zijn vrouw en hij denkt een bloed verdord. Als ik eerlijk ben, die mooiste die het is geweest. Maar s'avonds naar bed, beloofd is beloofd. Gesteur als het ook al in je hoofd. En het is altijd hetzelfde, thuis en overal. Waar hij ook komt, daar smaakt het naar gal. Laatst maakt er iets, dat is zijn oudste dochter. Een mooie tekening, ze zei die is voor hij. Hij smeet hem in een hoek en hij zei wat mukken met. Wat stelt dit voor, morgen een betere meid. Maar later bracht men hun naar boven toe. Ze zei nou niet meer schreeuwen, want hij die is moed. Maar het is altijd hetzelfde, thuis en overal. Waar hij ook komt, en smaakt het naar gal. Hij leeft als het ritme van de lopende band. Steeds maar hetzelfde als de lopende band. Rusten in de kroeg, toen was het ook weer raak. Hij maakte heibel, de tap ging voor hem dicht. Hij brulde soortjes scoren, dit pik ik niet. En hij sloeg de kroegbaas een bierglaas in het gezicht. In de auto naar huis, hij reed een fietser aan. Maar hij wil beweren, hij merkte er niks van. Want het is altijd hetzelfde, thuis en overal. Waar hij ook komt, smaakt het naar gal. En het is altijd hetzelfde, thuis en overal. Waar hij ook komt, smaakt het naar gal. Dan was mijn vader gelukkig vroeger wel anders. Jawel? Ja, Nou, gelukkig wel. een hele lieve man. Ja, maar deze meesten die dat doen, die zijn eigenlijk ook heel lief. Ja, dat is ook Want ik geloof erin, sorry, ik bedoel, ik heb er, ja, in de basis is toch elk mens eigenlijk gewoon een goed mens. Alleen, je wordt door situaties ergens daartoe gedwongen, Ja. waardoor je wel eens wat minder lief wordt. En sommige mensen, en misschien ook wel inmiddels ook wel weer heel veel, die dus zo gemeen worden. Soms moet je wel. Ja. Maar het punt is, eigenlijk moet er nog steeds altijd weer iemand vergeven en zeggen, oké, maar ik geef daar de kans om dat weer anders te doen. Hoe erg het ook is. Ja. Dat kan niet altijd, maar het zou eigenlijk wel altijd moeten. Want anders krijgen we het niet meer goed. Nou, we kunnen ook niet eindeloos om eens een opsluiting blijven, want op een gegeven moment zit iedereen in de gevangenis en is er niemand meer in de echte wereld. Dat kan ook niet. Nou? Het is al een rare wereld. Ja toch? Ja. Daarom dacht ik, dit liedje past er al wat bij.
Het volgende liedje dat gaat over een heel klein lichtpuntje. Het is ook maar een heel klein liedje. In het Engels. The Light. When the night falls after sunset, all the noise sounds so silently. Then I wonder why the stars might suddenly seem or sing to me. Occupation during daylight makes the wonder have the fun. Resolution, bigger thunder. When I watch you reflect the sun. Als de nacht valt, naar de zonsondergang, en al het lawaai in één keer zo zacht is, dan vraag ik me af hoe het toch kan dat ineens alle sterren precies goed staan. En als het in de drukte van overdag, in het daglicht, dat maakt eigenlijk alle wonderen half zo leuk. En had je een oplossing krijgen, een grote knal, een klap, dan zie ik in één keer dat het zonlicht weer kaatst. Nou ja, dit is even vrij vertaald, maar daar gaat het over. Ik denk voor de meesten die niet zo goed Engels kennen. Ik doe even een extra liedje. Wel een eigen liedje, maar dat was een verzoekje, kreeg ik via de sms binnen. En dat liedje dat heet My Friend. Dus hierbij My Friend, in het Engels is dat M-Y-F-R-I-E-N-D. En in het Nederlands ook. En in het Staats ook. Het is altijd hetzelfde. Ja. Komt-ie. Gaat over het verschil een beetje, of eigenlijk het zoeken naar of iemand nou een hele goede vriend of vriendin is, of misschien wel meer dan dat. She is one out of a million, not like the other girls. She acts a little different, the one and only from this world. She makes her own breakfast, well, sometimes she makes mine too. And every time I'm in trouble, she knows what to do. Her eyes shine like diamonds. Whoa, she steals my breath away. And every time that I see her, she knows what to say. Whenever I'm in need of water, she can make my rain. And if life really hurts me, she can take away my pain. And when I'm scared of darkness, she can be my northern light. When I'm lost in joy,
scherm hebben, hè? Voor de livestream, dat ik ook weet welke camera ik kijk. Doen we de volgende keer. Daar, hè? Wil je erover praten? Ik was op de keel. Beetje scoort. Alsjeblieft. Het volgende liedje is een liedje wat ik geschreven heb toen ik 18 was. En toen had ik het ook wel wat moeilijk. Eigenlijk al zolang ik me herinneren kan, heb ik het gevoel dat ik het moeilijk heb. En dan schreef je liedjes. En dit liedje, dat is zo apart. Dan ben je zo jong en nu ben ik dan 34 en dat staat nog steeds als een huis, de tekst, vind ik zelf. Dan denk ik, wauw, hoe kon ik toen iets schrijven waar ik nog steeds achter sta? Dat is toch wel interessant. En het gaat eigenlijk over, ja, er kan van alles gebeuren. En dwars liggen en soms weet je niet waar je het voor doet. Of eigenlijk weet ik het heel vaak niet. Maar dan denk ik, ja, op een gegeven moment komt het moment, dan weet ik wel waar ik het voor deen heb. En het enige wat ik dan voor me hou is eigenlijk loop ik nog steeds weer de zon tegemoet. En in het Engels, running to the sun. There is a thing you might want to know, 'cause you ask me all the time, why am I blind? You break the rules but laugh about it. You made it worse for everyone, but will this all take long? Tell you what is wrong, tell you what is right, to tell you not to run away from all the light. 'Cause you will know what to do and where to go without a clue. And you will cry when you're done with all your shit. Now you can run into the sun. I really think you've learned your lesson. I really think that it's okay. That's all I have to say. I know someday you will get somewhere, but do you know how to get and how to keep things you build up for yourself in all these years? Things didn't go the way you wanted it all these years. And you hear voices in your head that no one hears. 'Cause you will know what to do and where to go without a clue. And you will cry when you're done with all your shit. Now you can run. You were busy and you were scared of all your thoughts and fears. Things didn't go the way you wanted it all these years. But you will know what to do and where to go without a clue. You will cry when you're done with all your shit. Now you can run. And now you know what to do and where to go. And now you have a clue. And now you can
Ja, en nou, ik weet niet wanneer mijn man van de video de titels erin gooit, maar ik denk dat ik het volgende liedje toch even oversla. Ik heb alles bereid, joh. Ja. Het is betaalbaar. Komen er wel wat titels in beeld, lieve mensen? SMS'en. De meeste thuis die zitten te kijken en die denken, jeetje, nou, hoe heet al die nummers? Maar het volgende liedje is Home Without a Home. En Home Without a Home is een liedje wat ik vorig jaar heb geschreven. Ik zat al heel lang met een gevoel dat ik me eigenlijk aan de ene kant overal thuis voel altijd. Dus hier ook, bij jullie. Dank jullie wel. En ook als het, hoe moet ik dat zeggen? Ook als het niet een fijne situatie is. En dan, dat is net zoiets als in het nu-leven. Als je hier thuis bent, dan maakt het niet uit waar jouw lichaam is. Zo zie ik het een beetje. En hier bedoel ik mee in je lichaam, in je hart, in je geest, hoe iedereen het maar wil noemen allemaal. En als jij altijd jezelf bij je hebt, dan kun je eigenlijk je altijd thuis voelen. Het is maar net wat je kiest. Maar het was ook wel een moeilijke tijd voor mij, want, dat zing ik ook in het liedje in het Engels, ik voel me verloren op deze wereld. En in mijn hoofd is waar ik dan altijd naartoe ga. En als ik het niet kan vinden, dus kracht om te vliegen, doe ik dat. Ik voel me vrij en ik ben het waard. Welke liefde of vorm van liefde dan ook. Omdat ik weet dat ik mij ben. Dat ik ben mijn enige licht als het echt nodig is. En ook al voel ik me alleen, als ik me koud voel als een steen, dat rijmt ook nog in het Nederlands. Waar ik dan ook maar mag rondzwerven, ik ben thuis. Ik voel me thuis zonder thuis. Daar gaat het lied. If I do remember it at all, memories of pain throughout my childhood, though most of them I'd rather not recall. But then there's love that always kept me going, while society was ripping it apart. And the feeling must have won from all the knowing. So forgive me when I say or sing this from my heart, that I feel lost on this earth in my mind is where I always go and I can't find the strength to fly. But I am free and I am worth any kind of love, because I know that I am me, my only light. And even though I feel alone, I feel cold just like a stone. Wherever I may roam, I am home. Oh, I am home, home without a home. I can blame my parents if I wanted, but I choose forgiveness here instead. Victimized without them even knowing. I know they gave everything they had, and now the good, it ran the battle over. Though I never thought
try to be the clover, and I know that I should if I could, and you know I always would. But I feel lost on this earth in my mind, 'cause where I always go and I can't find the strength to fly, but I am free and I'm worth any kind of love, because I know that I am me, my only light. And even though I feel alone and I feel cold just like a stone, wherever I may roam, I am home. Oh, I feel home, home without a home. Ik wilde eigenlijk nog maar 2 liedjes doen. Maar met jullie goedkeuring doe ik... Nee, wacht even, we doen straks We Want More natuurlijk, hè? Of niet? Nee. Toegabe aan kool. Nee, weet je wat we doen? Weet je wat we doen? Nou, zeg hem maar. Stemmen. Maar nou op iets wat ook echt nut heeft. Willen we 3 liedjes of 2 liedjes? Ik zeg iedereen die voor 2 liedjes is, de vingers omhoog. Of de handen omhoog. En wat is de andere optie? 3 liedjes. 2, handen omhoog. 3, geen hand. Maar niet zo te behoren. Shit, toch 3 liedjes. Nou, dan doen we dat. Dit liedje is Simmer in Friesland, omdat hopelijk mijn moeder nog meekijkt. Ik weet het niet. Simmer in Friesland staat er tussen? Ja hoor. Dat meen je. Geweldig. Wat een team. Simmer in Friesland heb ik eigenlijk geschreven voor de lol. Samen met een jongen die zette er eigenlijk aan toe. Een vriend. Ik weet trouwens niet of hij zich een vriend van mij voelt, maar zo voelt het even voor mij dan. Die zei, ja Bruno, als je nou wat wil, dan moet je het nou doen, want we hebben al een half uur, dan moeten we het insturen. En ik denk, nou jee, hoe gaan we, nou ja, dat gaan we doen dan. Zodoende heb ik dit liedje in 20 minuten geschreven, toen opgenomen, opgestuurd en was het net vlak voor de deadline was het opgestuurd naar een wedstrijd en die heette Maak een lied voor Simmer in Friesland. Voor Omroep Friesland dus. Maar ja, het liedje was blijkbaar niet leuk genoeg of goed genoeg, geen idee. Het werd niet eens bij de 15 beste. Maar, vind ik altijd toch wel een eer. Volgens mij wordt het toch regelmatig in de zomer gespeeld met het Scootjesielen. En daarom denk ik toch, voor man om nog te dansen in bed. Geen idee. Voor iedereen die ook nog dacht, nou, doen we ook nog wat gezelligs, wat leuks. Voel je vrij om even te dansen. Ik ben benieuwd of het lukt. Simmer in Friesland. De bien binnenkrien en het bed lekker fris. De reis komt bij me tollen waar ik vol lekker is. We zitten net weer binnen, nee de ziekjes strooien op in. Maar die toeristen stiekem Friesland op de kant. Wat het is, Simmer in Friesland en al is het vaak wel wat koud. We zielen zwemmen, drinken en geen meest niet en er vanaf, want het is Simmer in Friesland. We hadden al je zin en wat het net was, het zwaaien wij vol aan het kind. Er komt een tussensteekje, machine op. Ja, dat wie wel even wat kwam daar, hè? Zo maak je dan. De beesten op het veld, de scootjes op het maat. We zwemmen in de Noordzee of echter in de vaart. Steltjes binnen die en in de douche in de nacht. Wat de broeken en bikinis, zo wat is Friesland een pracht. Wat het is, Simmer in Friesland en al is straks al wat koud. We zielen zwemmen, drinken en je wees niet er net van hand. Want het is Simmer in Friesland, we had je nooit zin.
je wij vol aan het kind. Padampam. Padampam. Dat is echt mooi dit. Ik vind het echt leuk. Oh, kroepenkoor, waarom? Want de nachten binnenkant. Er is wat te beleven. Vario en ik vaarad. Want het is zimmer in Friesland en dan is straks al wat kan. Dus zien we sneller drinken en je meest niet er net gehad. Want het is zimmer in Friesland, een hartje naar je zinnen. Want het net was het zwaar bij Holland. Zimmer in Friesland, het is zimmer in Friesland. Zimmer in Friesland, het is zimmer in Friesland. Zimmer in Friesland, het is zimmer in Friesland. Simmer in Friesland. En ik zeg tjoch. Dat is wel bij de bas. Laat je aan bij. Hij staat nou op looking good. Het is wel bij de bas. Dat betekent dat ik er goed uitzie. Ja, bij de bas. Ja, lager was ja. Ja, dat weet ik wel, ja. Opus Heute lang. Kan het niet goed? We hebben nog 2 liedjes. De ballen die je laten met de steek. De bas? Ja, ik zit maar aan de bas. Oh, oké. Dus even een drankje bedoel je? Ja, tuurlijk. Er komt even niemand op beeld. Ik denk de bas laat me in de steek, dat moeten we niet hebben. Dan wachten we nog even hoor. Hij zei tegen haar, het is wel bij de bas. Zolang De baas slaapt niet in de steek. Ja, ik denk ook welke baas? De eindbaas, ja. Ja, dat goed uit ook niet. Ja, iedereen die nou thuis meekijkt, volgens mij zijn het er, ik heb geen idee hoeveel. 1? Dit zijn er 6 sowieso. Het zijn er sowieso 6. Super, dankjewel. 6 mensen dus erbij hè, bij dit clubje. Die zijn de volgende keer dus hier in het echt, misschien wel. Je weet het niet. Ja, of een heeg. Hè. Of in Heeg. Of in Heeg, dat is morgen. Ik Ja. heb er echt langs. Ja? Nee, maar dat is goed. Ik had even een intermezzo. Dan gaan we weer verder. Het volgende liedje, dat is een liedje wat ik ook heel lang geleden heb geschreven al. En op een gegeven moment dan pas later af heb geschreven. Het laatste liedje in het Engels is dit. En ja, dat is wel een beetje ironisch op het moment, vind ik ook weer. Maar goed. Symbolisch voor mama, voor mamchen ook. Het liedje heet I'm Ready. En misschien... Oh, ik zak haast door de stoel. Nou, dat is weer een mooi momentje dit, jongens. Ik met Hier even... heb ik ook aan. Ja, Hij is er wel klaar voor hoor. Ja. I'm ready. I'm ready to go up. Dat doe ik even. Een beetje... Ja, ik dacht op een gegeven moment, ik had het af. Ik denk, goed. Dit klinkt niet zo goed als, maar dat doet me wat denken aan Otis Redding. En misschien herkennen jullie het ook wel. I've been waiting for the summer sun to set by. I had to hold my head up high and I try to play the rain away this time. Some people say I have a heart of steel, cracking jokes. I
couldn't tell if they were real, and all I said was just the opposite of what I feel. Oh, but now the rain is gone, the sun comes in. I've waited so long for the birds to sing. The sun goes down, the night comes in. It's getting late while I try to sing that I'm ready. Oh, I'm ready. My heart feels light while it once felt heavy. I'm loving, oh, I'm loving my life, and I try, oh, I try to give in. Some people say. Wat is dit? Wat was dat voor stem? Sorry, dat was niet goed. In één keer was ik iemand anders. Ja, dat dacht ik ook, ja. I never ever had the chance to say goodbye. And you must think that it's a lie, and I try to tell you, but there was not enough time. Oh, but waited too long for the birds to sing. The sun goes down, the night comes in. It's getting late while I'm trying to sing that I'm ready. Oh, I'm ready. My heart feels light while it once felt heavy. I'm loving, oh, I'm loving my life, and I try, oh, I try to give in. Oh, what was that? Wat is dat dan? I'm ready, and I could carry the world, but you know that's kinda heavy. I'm loving my life, and I try. I'm ready, oh, I'm ready. My heart feels light while it once felt heavy. I'm loving my life, and I try. Oh, I try to sing. To give in. Ooh, I am ready. Kijkers. 9! Ja. Pot voor 3. Oké. Dus dit nummer, dat trekt kijkers. Ja, dit is heel mooi. Ik weet niet waar we aan het live zijn. Daar, hallo. Dank jullie wel. Ja, de mensen hier, ja, die zien jullie niet. Maar misschien ooit. Kom je ze tegen. Je weet het niet. Moeten we ook een naamrondje doen? Nee. Nee, hoor. Ach jee, die heb ik nou niet. Nee, geeft niks. Doen we die een andere keer? Ja, daar Wat, ja. Zo, ik kraak er ook haast doorheen, dus ik denk dat moet Ja, ook niet. nee, want ik krijg ruzie met de pistolen. Dat moet niet. Ja, want hij lijkt er rustig bij. En dan wees het nog niet. Wat? Ja, maar dan wees het nog niet. Met na 10 met het hier rust weten. Ja, nee, maar daarom probeer ik 9:15 op te houden. Maar, Want ik heb een pastoor op bed. maar zo hard zing ik toch niet? Nee. Nou, dat valt mij Als toch. ik trek even ziet de stem. Ja. Ik dacht, dan krijgen we Ja, dat was Joe Cocker was dat. Die kwam. Ja. Hey, lieve meisken. Even tussendoor. Mem had hierbij geweest. Je had misschien het iets in de gaten gehad. Ik vind het zelf wonderlijk dat ik er bij zit alsof er niks aan de hand is van mijn eigen gevoel.
Maar mem die, nou ja, die had er mooi op. En ik hoop dat mem het mooi vond om mooi te zien. Ik heb er wel een heleboel gevoel bij. Ja hè? Ja. Mem was erbij. En ik was bij mem. Maar dit is een herinnering. Hoop ik. Ja. En ik hoop een mooie herinnering. Ook al kon je niet alles verstaan. Ook al was het soms wat Engels en ook wat Fries. Terwijl we hier in Bolstad binnen en niet zoveel Fries spreken. Dit is toch een Fries liedje nog even. En dat gaat over herinneringen. Over dat je denkt dat je er iets niet meer kan. Wat je vroeger graag deed. Over dat je misschien denkt dat iemand anders de herinnering kwijt is. Herinner elkaar er dan aan. Maar ook gaat het over jezelf herinneren dat iets nog best wel kan. Ook al denk je dat het niet kan. Misschien een beetje het onmogelijke mogelijk maken. Of misschien iets wat moeilijk lijkt. Maar ja, mensen vragen me wel eens, hoe lang speel je nou gitaar? Ja, dat weet ik eigenlijk niet. Ik zeg meestal, nou ja, het optreden, 3 kwartier of zo, zeg ik dan. Ja, dat is een flauwe grap. Maar dat zeg ik dan. Je moet toch wat zeggen. Je moet dan wat zeggen. Ja. Maar het punt is dat alles waar je goed in wilt worden, of alles wat je misschien niet durft, daar moet je gewoon tijd aan besteden. Ja. En je begint bij het begin. En eerst wil het niet, soms wil het wel meteen al. Maar bijvoorbeeld ook als iemand zegt, goh, jij kan zingen, ja, ik kan echt niet zingen. Dan zeg ik altijd, ja, volgens mij kan iedereen zingen. Alleen de vraag is, hoeveel tijd heb je eraan besteed? En als je zelf het gevoel hebt, ik kan echt niet zingen, begin dan eens te zingen, want je wordt vanzelf beter. Nou, dit liedje heet Onderwetter Stillens. Het gevoel dat je wel eens een beetje, als je je handen op je oren doet, dan hoor je dat ook. Je hoeft het niet te doen, maar dat mag. Misschien kan je het je ook voorstellen. Maar als je echt heel goed dicht drukt, dan is het net alsof je onder water bent. En dan hoor je alleen nog jezelf praten. Dus ik hoor jullie ook niet meer, dat scheelt. Maar dat gevoel, een soort van vertrouwd gevoel, geïsoleerd of weinig prikkels, dat is ook wel eens fijn. Ja. Daar is dit liedje uit ontstaan, met daarbij de gedachte dat, met de vraag eigenlijk van oké, kan je dit nog? Zou je dit nu nog kunnen? Nou, ik noem daar een paar dingetjes in als ik het zing. En dan stuur ik jullie dan uiteindelijk mee naar huis. Als je denkt dat je dingen niet kunt, bedenk dan eens hoe het wel zou kunnen. Misschien net iets anders dan voorheen. Maar dat kan. Komt-ie. Wist je nog, de rook van kampen voel je, bij Rijn in Baskoes school je, weet het nog. Wist het nog, de roege bas bij Bjemke klimmen, tussen het mooishuis bijna stimmen, ik weet het nog. Wist het nog, uit van hoesje bij familie, en East Coast mijn vanille, ik weet het nog. Wist het nog, uw allereerste skriezai, versieden in het raai, ik weet het nog. Kist het nog, om het hoezeblokje hinnen, zo stouw het ik weer winnen, ik ken het nog. Kist het nog, op redens naar het wiet, of is dat verliezen tijd, ik weet het nog. Kist het nog, het lipje bij de dooi en uit de holle waai, ik ken het nog. Kist het nog, de Jan volle bij de roes en jongen de wijn naar huis, ik ken het nog. Was er nog, een zwemmen in de veert, of wist er nog verleerd, ik wil het nog. Was er nog, de stilte onder wetten, op
Ja, iedereen die nog huiskaart nemen wil van het online publiek, die ramt maar even een goeie. Maar dankjewel dat Jim mijn eerste livestream maken gaat op internet. Tje, safe bij de bel. Dankjewel dat Jim er al even binnen. Nevens mij mooi we nog een drankje dan. Dat is, als je maar net de volle lawaai maakt, want dan wordt de pastoor wekken. Nee, het kwartier het zien. Kunt je het zien? Ah, dan kind dan krijgt. Dit is het klapje. Dat kist, daar is het touw. Dus. Vroeger. En dan kist eigenlijk nog in het kwartier de sterking. Sure. Dat Dat is hoe nooit dacht. Dankjewel. Onthoor een keer. Maar Jimme, als je nog even blauw wil, dat kan. En alle vragen, we kunnen nog even praten. Even kwaad, maar dan ga ik weg. Ja? Denk je nog even aan het vrijwillige bijdragepotje? Oh.